wat een leuke pupkes. En er stiert dat het open is, het atelier. Goedemiddag. Hoi. Hoi. Yo. Kijk, wat leuk. Hallo. Hallo, daar is hij weer. Ik had even straks een sneak preview gedaan. Voor? Nou, voordat we koffie gingen drinken. Daar. Ja. Oh, Hi, Ans. Bas. Hoi. Wij zijn van Ongerweeg, kent u dat? Van? Ongerweeg. Nee, Programma bij L1. Limburg. Ja. Je zit hier niet meer in Limburg, weet je dat? Zijn- Als jij naar zijn we buiten nou- gaat, sta je in de Molook Limburg. Ja, en hier binnen? En hier zit je in Heumen. Oh, wat een schande. Voor mij niet, hoor. Wij zoeken in dit programma ook wel eens graag grenzen op, hoor. Oh, nou, maar ga je ook over de grens? Nou, dat blijkt wel. Hey, Ans, wat heb je hier een sprookjesachtig biotoopje opgebouwd? Sprookjesachtig? Ja? Ja, als je met die muziek en die figuurtjes en de bloemetjes. Ja, nou, het is een lekkere plek om te zijn, om te werken. Nou, ik denk dat hier overal jouw vingerafdruk op Ja, zit. zo ongeveer wel, ja. Dit was het timmerwerkplaats, zie je terug? Dit. Nou ja, wel veel hout. Hier is wel getimmerd, ja. Ja, en daarvoor was de wasserij. En nu is het een... Ja, dit is gewoon een atelier, hè, waar ik de hele dag sta te werken. Nee, niet de hele dag, 5 keer in de week. Oké. Helemaal leuk. Vrouwenbeelden, Kleigoed. kleingoed. Ja. Je houdt wel van een woordspelingje. Nou ja, het is klei. En waarom alleen vrouwenfiguren? Nou, vrouwen zijn veel leuker om te maken. En mooier om te maken. Mannen zijn natuurlijk wat saaier om te maken. Nee, maar bij mannen moet je natuurlijk, dan moet je anders. Kijk, die kan je een broek aantrekken en dan houdt het mee op een zwembroek of in een blootje, wat dan ook. Maar kijk, bij mannen moet je veel meer met spieren en dat soort dingen werken. En bij vrouwen zijn het veel meer ronde vormen. En dat is mooier, vind ik. Oké. Toch? Nou ja, dat is ook de vrijheid van de kunstenaar, toch? Ja. Om dat helemaal zelf te bepalen. Absoluut. Maar jij vraagt waarom. Ja, omdat ik benieuwd was naar het antwoord. Ja, nou ja, dat is het antwoord. Ah, jij werkt dus liever En bij met vrouwen kun je wat creatiever bezig zijn, vind ik zelf. Nou ja, zo kan je er ook 3 mannen neerzetten natuurlijk, dat is heel simpel. Nee, Maar maar ik vind vrouwen leuker om te maken. voilà. Toch? En dat is ook leuk. En mannen maak ik op verzoek. Oké. Als, er zijn wel eens mensen die opdrachten geven, dan... daar staat 1 man. Die vond Waar? ik zo op Ernst Kuipers lijken en dat vond ik zo leuk. Daar, die zwarte, zie je dat? Oh ja. Toen Met dacht een ik, petje. met een petje. Dat vond ik net Ernst Kuipers. Ik dacht, het is wel een mooi plaatje zo. Dat is Ernst Kuipers niet hoor, maar ik kan niet iemand precies namaken. Maar dat is een man. En daar, dat echtpaar daar voor het raam. Oh, die twee die daar zo innig met de ja. kopjes tegen elkaar staan. Ja, dat is ook een man. Het zijn de enige 2 mannen. Maar als ik nou die muziek hoor, hè, Lekker hè? snap je dan dat ik dat Hier een sprookje sprookjesachtig... Oh ja, dat is een beetje Ierse muziek hè? ja, Keltisch, Heerlijk. de mystiek van... Dat is muziek die jij graag beluistert als je werkt? Ja. Lorien me kent het, maar die dingen is kapot gegaan. Dus ik moet er nog even eentje zoeken. Wat is Maar kapot dit is, gegaan? nee, het was een cd'tje. Dit is ook Lorien me kent het, maar ik heb er nog één, die is mooier. Ja, dat is toch heerlijk, deze muziek. Maar dan heb ik wel het idee dat ik van de wereld af ben. Dus als ik gewoon op 1 heb, hè, dan hoor ik tenminste heel dag het nieuws en dat soort dingen. Hè. Ah. Dus als je deze muziek aan hebt, dan gaat de wereld een beetje aan me voorbij. Zeg maar. En dat is voor jou ideaal om, Niet om lekker niet bezig te zijn? Nee, want Nee? ik vind het ook heerlijk om naar de radio te luisteren. Oké. En alles te horen wat er de hele dag
aan de hand is in de wereld, zeg maar. Want als je hier zit, is er niks aan de hand, hè? Marilyn Monroe, Audrey Hepburn en hier Brigitte Bardot. Ja, maar dat Maar zijn... ook Angela Merkel. Ja, leuk, hè? Ja, maar gewoon, kijk, ik knip heel veel plaatjes uit en ik zoek... Kijk, ik ben de hele dag bezig met gezichten en figuren en dat soort dingen. Dus als ik dat dan zie, je hangt er al 10 jaar, ik dacht, oh, dat is een mooi beeld. Dan hoeven die twee niet per se te zijn. Maar ik vond het zo'n mooi beeld, die twee mensen zo samen. Dus dat, ja, dat hangt er dan en denk, oh, ga ik maken. Maar zo heb ik hele stapels van, denk, oh, dan gaat het in mijn hoofd zitten. En dan kan het goed zijn dat ik 2 jaar later denk, oh, kijk, van hier is Angela Merkel weer. Vond ik ook zo'n mooi beeld. Dan gaat het me niet om die mensen, maar het gaat me om het beeld. Terwijl zij eigenlijk de reputatie had om een vrij afstandelijk, een beetje kil. Daarom is het zo bijzonder. Als Heel je dat stijfjes. ziet. Ja, en Moet je kijken hoe ze daar staat. als je goed op haar gezichtsuitdrukking let, dan krijg je ook de indruk dat ze dat ook echt meent, Ja, die knuffel. Ja, dat denk ik ook wel. Kun je hem zien, Ben? Ja? Ah ja, er gaat een lampje ervoor. Maar dat zijn mooie, ik vind dat een mooi beeld om, laat maar zeggen, dan gaat het een keer in mijn hoofd zitten en denk ik, oh, ik geloof dat ik nou wel toe ben om dat beeld te maken. Dat vind ik leuk. Dus je ziet iets en dan kan het zomaar, zoals je net zei, 2 jaar duren voordat je aan de Dat gang hangt er gaat. al meer dan 5 jaar, denk ik. Dus dat, ja, dat vind ik, en dit vind ik ook zo apart. Kijk, hier is wel een man, want vrouwen liggen zo niet, hè, deze kaart. Nou, dit is toch geweldig als je dit... Dus ik dacht, dat ga ik ook een keer doen. Het ziet er niet uit, maar ik vind het zo geinig. Misschien is het dat in klei helemaal niet mooi, dan sla ik hem in elkaar natuurlijk. Zo simpel is het. Oh ja? Dat kan je met Als je klei niet doen. tevreden bent, dan is het... Gaat weg. Nee, nee, dan ga ik het niet afmaken. Oké. Of dan doe ik hem weg, of dan... Ja, weet ik veel. Als ik niet tevreden ben, dan werk ik het net zo lang aan totdat hij er overheen kan, zeg maar. Hey, en die 3, die zijn ook enig, geweldig, toch? hè? Ja, dat is echt geweldig. Die heb ik nog niet gemaakt, want die kan wel heel gauw heel tuttig worden. Maar ik vind dat zo die armpjes Ja. en die gezicht zo, ik vond het fantastisch. Dus die 3 ga ik als maken. Ik had al vaker 3 gemaakt, zo nou die 3 daar op dat bankje. En die 3 daar op de poster, dus met het visitekaartje. Wacht even hoor. Oh ja, die waar je nu aan bezig bent, die 3. Ja. Kijk, ik weet niet, dat is een of andere muziekband, denk ik, weet ik veel. Maar 4 is te veel op een bankje. Dat breekt. Dus je hebt er gewoon eentje geskipt. Ja. Die heeft het niet gehaald, Ja. uiteindelijk. Ja, die derde niet, deze, hè. Maar dat maakt niet uit, maar daar gaat ook mijn oven niet in. Zeg maar, je moet het ook, ik heb ook natuurlijk, Het moet passen. niet pas in mijn oven, ja. Moet wel gebakken worden, anders kan je er niks mee, hè. Dus dat is, het is wel veel werk om die te beschilderen, want dan moet hij op de kop en weet je zo. Maar als het klaar is dat een heel mooi beeld. En de schommeltjes. Ja, die lopen als een trein. Die hangen allemaal in de Dat bomen. vinden mensen leuk voor buiten ook, denk ik. Hè? Ja, maar juist omdat het naar buiten kan, hè. Iedereen heeft zijn huis propvol met, ik weet niet wat allemaal. Dat heb ik ook hoor, dat gaat niet om. Maar dit kun je gewoon buiten hangen. Zolang als het van de grond af is, kan het in de winter... Maakt niks uit, hè. Het is ook hier geen 30 graden. Het vriest geen 30 graden. Kan makkelijk hebben. Die ene is ook heel leuk met die totaal ontspannen... Voorover hangt. Ja, Ja, dat geeft... veel vrouwen spreekt het aan, die back-ups. Ja, en daar op de kop. Maar dat is heel... Hier heb ik eentje, maar dit vind ik ook zo geinig. Ik heb dat een keer gemaakt, dan was er een jongetje. En die ging onder een rokje kijken. Kijk, dat moet nog gebakken worden hoor. Kijk, grappig hè. Dit is toch schattig als je... dus die hangt straks Die hangt ergens zo aan. en Ja. er gaat een pin doorheen en dan... En ja, dan hangt de jurk naar over dat hoofd. Is toch grappig? Het gebloemde onderbroekje. Ja, dat is toch helemaal fantastisch. Nou ja, dat is heel leuk. En het is vooral leuk hoe kinderen daarop reageren. Ja, vertel. Wat Nou, ik heb een keer in Lelystad zoiets gehad. En toen was er zo'n jochie van een jaar of 8.
En ik ging heel onder die rok kijken om te zien wat hij daar nou kon zien. Zo leuk toch? Dus dan weet je, zo'n kind ziet dat ook een beeld in, zeg maar. Je Ja, kijkt er iemand onder de rok, dat mag natuurlijk niet. Of maar die dat filmpjes van kleine kindjes die dan op een bruiloft onder de Ja, trouwjurk kruipen. doen ze dat? Oh ja. Ja, bij programma's waar Ja, maar mensen die schoolmevrouwtjes die doen het hartstikke leuk. Dat zijn leuke cadeautjes de natuurlijk. schommelvrouwtjes. Ja. Dus je hangt in de boom of in de pergola of wat dan ook. En dat is vooral in de winter zo leuk, omdat je tuin dan maar zeggen, oh, dat gaat wel erg dichtbij, vind je? Omdat je tuin dan Misschien gewoon vindt een hij je beetje leuk. kaal is, hè? Misschien vindt hij je gewoon leuk. Ja, dat zal wel zijn, ja. Dat was ook voor de dragen. Oh, ja. Hé, maar die passie voor kunst, voor klei, voor artistieke dingen, waar is dat bij jou begonnen? 14, 15, weet ik niet. Een keer ooit naar de Lindenberg, ga je met klei werken.